Het wie een feestjoen, juster in Ljouwert, maar voor de wedstrijd weer direct spanning. Het wie doch het grutte technische Ajax op beziet op het ijsveld van Cambuur. Alles kan in de sport natuurlijk. En, het is duidelijk dat we natuurlijk de underdog zijn. Maar het leuke van sport is dat de underdog voor verrassingen kan zorgen. Het stadion weer vanzelfs van Sluin uitverkocht en op een bank bij Ajax zit zoals bekend Fred Grim. Hoe is het om weer terug te zijn in Leeuwarden? Ja, te gek. Dus ja, het is toch 7 jaar mijn club geweest. Het is altijd leuk om terug te komen. Had je het stadion al gezien zoals het nu is? Ja. Ik heb wel eens een wedstrijdje gezien vorig jaar. Het ziet er heel mooi uit. Eredivisiewaarde. En dan de wedstrijd, maar in de beginfase een soort druk op de goal van Wim de Ron. Ze kregen niet echt uitgespeelde kansen. Dus het was redelijk te overzien allemaal. Maar ze bleven allemaal rondspelen rond de 16 meter. Dus echt een grote kans hebben ze niet gekregen. Nee. Alleen het begin van de eerste helft een beetje. Ja, het begin van de eerste helft. Toen maar dat kwam allemaal goed doorheen. Dus zeiden we ook, moeten het eerste kwartier doorkomen. En dat zag je vorige keer wel tegen Heracles. Dat ze snel op voorsprong kwamen. En dan komen ze toch nog een paar keer in de moeilijkheden. Maar we gingen goed door. Ja. En we speelden goed combinatievoetbal. En dan is het Safir in de 19e minuut een flater in de verdediging van Ajax. Met name van Reiziger en Danny Blind. En Van Rijswijk profiteert. Cambuur op 1-0. En ook in de eerste helft nog een grote kans voor Cambuur. Met Frank Berghuis de nummer over. En daarna werd de druk van Ajax, maar Ron wie heel sterk juist Joen en Cambuur wie ik wel eens gelukkig. Ik heel sterk wie je me noemen treien Mark Oosterhof van Wolvergeer. Hij speelt Patrick Kluivert en hier in de boeze. Ja, in de boeze, hij is een lastige speler. Ik was hem ook al een paar keer kwijt, maar ja, Ajax met de combinatie zijn ze toch redelijk goed. En dan moet je hem af en toe eens laten gaan, maar hij heeft niet gescoord, dus gaat redelijk. Gaat redelijk. Ja, het is wel mooi, al die namen zie je dan en dan in het begin vooral tikten we best wel goed, vond ik. En dan krijg je zelfvertrouwen en dan begint Ajax, ik wil niet zeggen wankelen, maar ik vond ze niet echt super. In de tweede helft kwam Ajax direct net echt meer aan. De beste kans weer van Milko Pieren. Hij weer wel super. Ja, zeker. In de eerste wedstrijd toen ik hier kwam, belangrijke doelpunten en acties gemaakt. Dus. En nu was het weer een belangrijke actie en tevens doelpunt. Ja, maar vooral de actie natuurlijk tegen Heerenveen was behoorlijk beslissend. Ja, die was beslissend. Het was de beslissende actie en de bal op Keizer die maakt het goed af. Het leek wel of we van Seerts gewisseld waren. Maar we hebben zeker grote kansen gehad. Meer dan Ajax, zeg maar. We hebben zeker goed gespeeld. Tweede doelpunt, kun je dat nog beschrijven? Tweede doelpunt, ja. Frank Berghuis krijgt de bal. En met de rug naar de goal. En die geeft, ik roep hem. En hij geeft een heel goed hakkie. En die kon zo doorlopen van de Sar. En die schiet de buitenkant links van de Sar in. Die bleef zo rustig. Ja, maar ja, dat is mijn specialiteit, zeg maar. Doelpunten maken en wat is het? Maar de ontlading komt daarna dan? Wat voel je dan als je daarna? Het is geweldig. Je hoort het publiek en je scoort en je gaat helemaal uit je dak dan. Ja, dat is echt geweldig. En als het het fluitsignaal er is, dan krijg je dat allemaal nog een keer? Ja, dan maak je de eer om. Dan zie je al die mensen allemaal geweldig. Is dat echt geweldig. Genot om voor Cambuur te spelen. Ja, zeker. Zeker. Ja, bij Sparta zat ik toch op de bank, zeg maar. En als je nog gewonnen hebt, dan heel anders dan als je meedoet natuurlijk. En met Cambuur kan ik gewoon altijd elke wedstrijd meedoen. Jullie treffen in de kwartfinale Sparta, hè? Ja, dat is mijn oude ploegje, dus het is hartstikke leuk om dat terug te zien. En zeker ook de sporters. Dus nee, het is hartstikke fijn. Geven die 1-0 weg natuurlijk.
En daarna hebben we het echt onder controle, denk ik. Ze hebben eigenlijk geen kans gehad in principe. En voor die 2-0 waren we eigenlijk best wel, speelden we niet slecht op dit veld. En we hebben genoeg kansen gecreëerd. En het breekt ons een graantje geluk hebben we ook echt niet, denk ik. En die scheidsrechter zal ons ook niet helpen. Zo zegt Ajax de wedstrijd. Just de jongen skieten in Skreun in Ljouwert. De eerste winst van Cambuur op Ajax en het weer een hele mooie.